Hallo lieve luisteraars. Vandaag leer je weer hoe je in het Nederlands over geld praat. We laten zien hoe je veilig en duidelijk over geld praat. Ik geef veel voorbeelden en we leren de belangrijkste zinnen en woorden. Zo leert iedereen stap voor stap. Dat klinkt goed. Veel leerlingen weten niet hoe ze over geld moeten praten. Dat is heel normaal. Geld is voor veel mensen een heel persoonlijk onderwerp. Veel mensen zijn bang iets fout te zeggen. Juist daarom is het belangrijk erover te praten en de juiste woorden te kennen. Waarom heb je dit onderwerp voor vandaag gekozen? Omdat geld iedereen raakt. Iedereen heeft geld nodig in het dagelijks leven. We hebben geld nodig voor huur, eten, rekeningen en veel andere dingen. Of je nu werkt, studeert of een opleiding doet, we hebben allemaal met geld te maken. Als je in het Nederlands over geld kunt praten, voel je je zekerder in het dagelijks leven. Je moet over geld kunnen praten, bijvoorbeeld in de supermarkt, bij de bank of op het werk. Daarom zijn de juiste woorden erg belangrijk. Dat klopt. Zonder de woorden voel je je vaak onzeker. Precies. Ook in het Nederlands zijn er veel interessante en belangrijke uitdrukkingen over geld die je makkelijk kunt leren. En nu een vraag aan jullie. Waaraan geven jullie graag je geld uit? Schrijf het in de reacties. Koop je liever eten, kleding of elektronica? Of sparen jullie je geld? Je kunt bijvoorbeeld schrijven: ik spaar elke maand geld. Of ik geef mijn geld uit aan eten. Of je schrijft, ik heb op dit moment weinig geld. Of ik probeer geld te sparen. Als je nog geen eigen geld verdient, kun je schrijven: ik studeer nog. Of ik krijg geld van mijn ouders. Schrijf 1 zin over jezelf in de reacties. Oefen het schrijven. Zo voel je je zekerder als je over geld praat. Ik herinner me nog goed mijn eerste tijd als student in Nederland. Ik had weinig geld en moest heel precies plannen. Oh, vertel daar meer over. Onze luisteraars kennen dit vast ook. Ik moest heel goed op mijn geld letten. Ik schreef alles op en leerde hoeveel ik uitgeef aan huur, eten en andere dingen. Ik heb nieuwe woorden geleerd, zoals huur, rekening en budget. Thuis heb ik deze woorden herhaald. Heel goed voorbeeld. Veel mensen maken precies zulke situaties mee. En zulke situaties willen we vandaag makkelijker maken. Welke onderwerpen behandel je eerst? Ons plan heeft 4 delen. Eerst praten we over geld in het dagelijks leven en belangrijke woorden daarbij. Daarna praten we over inkomen en uitgaven, dus hoe je geld verdient en uitgeeft. Daarna praten we over sparen en over het pensioen. Voor wie het nog niet weet, pensioen is geld dat je krijgt als je later niet meer werkt. Oké, heel interessant. Maar dat waren pas 4 delen. Wat doen we dan aan het einde? Aan het einde praten we over de moeilijke kanten van geld. Bijvoorbeeld geldzorgen, schulden of stress door geld. Dat zijn echte problemen die veel mensen in Nederland hebben. We vertellen ook hoe je in het dagelijks leven beter met geld omgaat en rustiger leeft. Klinkt duidelijk. Ik ben er klaar voor. Dan beginnen we met het eerste deel. Eerst leren we hoe je zegt wat je voor werk doet. Dit is vaak de eerste zin die je nodig hebt als je over werk praat. Precies. Veel leerlingen vragen zich af hoe je dat goed in het Nederlands zegt. Een heel simpele en belangrijke structuur is: ik werk als ober. Of ik werk als verkoper. Deze vorm gebruik je heel vaak. Je kunt ook zeggen,
ik ben lerares van beroep of ik ben monteur van beroep. Beide vormen zijn juist en heel typisch in het Nederlands. Je kunt ze goed in het dagelijks leven gebruiken. Nu weten we hoe je over je eigen beroep praat. Maar hoe vraag je naar het beroep van een ander? Dat is een heel goede vraag. Er zijn eenvoudige en beleefde vragen die je vaak gebruikt. Welke vraag is het belangrijkst? De simpelste vraag is: wat voor werk doe jij? Deze vraag hoor je heel vaak. En als je beleefder wilt zijn, Dan kun je zeggen: wat doet u voor werk? Deze vorm gebruik je bijvoorbeeld op het werk of bij onbekende mensen. zijn er nog andere vragen? Ja. Je kunt ook vragen: wat is jouw beroep? Of wat ben jij van beroep? Deze vragen zijn goed voor gesprekken met collega's of nieuwe mensen. Vaak komt daarna de vraag: waar werk jij? Precies. Die vraag hoor je heel vaak. Je kunt simpel antwoorden: ik werk op kantoor. Of ik werk bij een bedrijf. Dat zijn korte en duidelijke antwoorden die je makkelijk kunt gebruiken. Als je wilt kun je ook preciezer antwoorden en meer informatie geven. Bijvoorbeeld, Je kunt bijvoorbeeld zeggen: ik werk in een restaurant in het centrum. Of ik werk bij een bedrijf in Amsterdam. Zo snapt de ander beter waar je werkt. daarna vraagt men vaak wat je op het werk doet. Klopt. Een typische vraag is: wat doe jij op je werk? Ook hier kun je eenvoudig antwoorden. Je kunt zeggen: ik werk met mensen. Of ik werk aan de computer. Dat zijn algemene maar belangrijke antwoorden. Je kunt ook concreter worden. Precies. Je kunt zeggen: ik help klanten of ik verkoop producten. Deze zinnen passen bij veel beroepen en zijn erg handig. Nu praten we over de werktijd. Ja, dat is een zeer belangrijk onderwerp. Een typische vraag is: werk je fulltime of parttime? Je kunt eenvoudig antwoorden: ik werk fulltime of ik werk parttime. Deze woorden hoor je heel vaak op het werk. Men vraagt ook naar de werktijden. Precies. Bijvoorbeeld met de vraag: wat zijn jouw werktijden? Dan kun je zeggen: ik werk van maandag tot vrijdag. Of ik werk in het weekend. Je kunt ook beide zinnen combineren. En soms vraagt men naar het team. Juist. Dan vraagt men: werk je alleen of in een team? Een mogelijk antwoord is: ik werk in een team. Of ik werk alleen. Deze vraag is goed om meer over het werk te weten. Deze vragen zijn heel behulpzaam. Ja, ze helpen veel in het dagelijks leven. Als je deze vragen en antwoorden oefent, voel je je zekerder. Je kunt ze hardop zeggen of opschrijven. Zo leer je stap voor stap zeker over je werk in het Nederlands te praten. En geen angst voor fouten. Precies. Fouten horen bij het leren. Oefening geeft zekerheid. Nu beginnen we met het eerste deel. We praten over geld in het dagelijks leven. Dat is een heel belangrijk onderwerp, want we hebben elke dag met geld te maken. En eerlijk gezegd had ik in het begin in Nederland enkele gênante situaties met geld. Oh ja, ik ook. Geld in het dagelijks leven was voor mij in het begin erg moeilijk. Vooral door de taal. Precies. Ik herinner me mijn eerste aankoop in de supermarkt goed. Ik wilde betalen, maar ik wist niet hoe ik moest vragen. De kassière zei iets en ik begreep het niet. Ging het om contant of met PIN? Ja, precies. Ze vroeg: contant of met PIN? Ik stond daar en wist niet wat ik moest antwoorden. Dat was heel ongemakkelijk voor mij. Dat herken ik. Mij is iets vergelijkbaars gebeurd. Ik had contant geld,
maar ik begreep de vraag niet en knikte gewoon. Ja, zulke situaties kent bijna iedereen. Daarom zijn deze woorden zo belangrijk. Belangrijke woorden zijn geld, betalen, prijs, duur en goedkoop. In het begin wist ik ook niet hoe je naar de prijs vraagt. Precies. Een heel belangrijke zin is: hoeveel kost dit? Deze zin heb je elke dag nodig, bijvoorbeeld in de supermarkt, in het café of in de winkel. Ik wees vroeger vaak gewoon op het prijskaartje. Dat deed ik ook. Maar met de juiste woorden voel je je veel zekerder. Nu praten we over contant geld en PIN. Dat was voor mij ook nieuw. Voor mij ook. In Nederland betalen veel mensen met PIN, maar soms heb je contant geld nodig. Contant geld zijn biljetten en munten. Precies. Nu praten we over geld voor de woning. Dat is voor veel mensen heel belangrijk. Ja, dat klopt. Geld voor wonen is vaak het grootste deel van de kosten. Een heel belangrijk woord is huur. Huur is het geld dat je elke maand voor je woning betaalt. Ik herinner me goed mijn eerste woning. Ik ook. In het begin dacht ik dat alleen de huur telde, maar later leerde ik dat er ook servicekosten zijn. Dat was een verrassing voor mij. Voor mij ook. Servicekosten zijn extra kosten. Daarbij horen bijvoorbeeld stroom, water en verwarming. Deze kosten komen bovenop de huur. Ik wist in het begin niet waarom ik extra geld moest betalen. Precies. Daarna krijg je vaak een rekening. Een rekening is een papiertje of een e-mail. Daarop staat hoeveel geld je moet betalen. Ik was onzeker toen ik mijn eerste rekening kreeg. Dat gebeurt bij veel mensen. Je kunt zeggen: ik heb een rekening gekregen. Of: ik moet de rekening betalen. Deze zinnen zijn heel belangrijk in het dagelijks leven. Nu praten we over geld voor eten. Ja, eten is elke dag belangrijk. Veel mensen zeggen: ik geef veel geld uit aan eten. Dat betekent dat je veel voor eten betaalt. Ik gaf in het begin heel veel geld uit aan eten, omdat ik vaak buiten at. Dat herken ik goed. Later leerde ik te zeggen: ik kook thuis, dat is goedkoper. Goedkoop betekent dat iets weinig geld kost. En duur betekent dat iets veel geld kost. Precies. Deze woorden hoor je heel vaak. Je kunt zeggen: dat is goedkoop, of dat is duur, of dat is te duur voor mij. Dat dacht ik lang, maar ik zei het niet. Ja, veel mensen durven dat niet. Maar het is belangrijk dit te kunnen zeggen. Nu praten we over sparen. Sparen was voor mij in het begin echt moeilijk. Voor mij ook. Sparen betekent dat je geld niet meteen uitgeeft, maar bewaart voor later. Bijvoorbeeld voor de toekomst of voor een vakantie. Ik ben begonnen mijn uitgaven op te schrijven. Dat is een heel goede methode. Uitgaven zijn het geld dat je uitgeeft. Als je de uitgaven opschrijft, heb je beter overzicht. Overzicht betekent dat je precies weet hoeveel geld je hebt. Precies. Overzicht betekent dat je weet waaraan je geld uitgeeft en hoeveel er nog is. Dat geeft zekerheid. Zekerheid is bij geld heel belangrijk. Ja, vooral als je in een nieuw land woont. Als je de belangrijke woorden kent, heb je minder angst en voel je je zekerder. Taal helpt veel in het dagelijks leven. Nu komen we bij het volgende deel. We praten over inkomen en uitgaven. Dat betekent, we praten over hoe je geld verdient
en hoe je geld uitgeeft. Dat is een heel belangrijk onderwerp omdat veel leerlingen hier onzeker zijn. Precies. Eerst leggen we het woord inkomen uit. Inkomen is het geld dat je krijgt. Meestal krijg je inkomen door werk. Bijvoorbeeld door het salaris. Klopt. Het salaris is het geld dat je regelmatig voor je werk krijgt. Veel mensen zeggen, ik krijg elke maand salaris. Mijn eerste salaris was iets bijzonders. Bij mij ook. Ik herinner me mijn eerste salaris in Nederland nog goed. Ik was trots, maar ook een beetje verbaasd hoe snel het geld weg was. Ja, dat ken ik. In het begin denk je dat je veel geld hebt. Precies. Maar dan komen de uitgaven. Uitgaven zijn het geld dat je uitgeeft. Bijvoorbeeld voor huur, eten of kaartjes. Klopt. Typische zinnen zijn: mijn uitgaven zijn hoog. Of ik heb veel uitgaven per maand. Ik moest eerst leren mijn uitgaven te begrijpen. Dat is bij veel mensen zo. Een belangrijke stap is inkomen en uitgaven te vergelijken. Dan zie je hoeveel geld je echt hebt. Ik heb daarvoor een lijst gemaakt. Dat is een heel goed idee. Je kunt zeggen, ik schrijf mijn uitgaven op. Zo krijg je overzicht. Overzicht is een heel belangrijk woord. Precies. Overzicht betekent dat je weet hoeveel geld je verdient en hoeveel geld je uitgeeft. Dat helpt veel in het dagelijks leven. Wat hoort allemaal bij het inkomen? Bij het inkomen horen bijvoorbeeld het salaris, een bijbaan of geld van de staat. Sommige mensen zeggen, ik heb een bijbaan. Ik had tijdens mijn studie een bijbaan. Precies. Een bijbaan is een kleine baan naast je hoofdwerk of je studie. Het geld daarvan hoort ook bij het inkomen. En wat hoort bij de uitgaven? Bij de uitgaven horen de huur, eten, vervoer, rekeningen en soms ook vrije tijd. Ik heb in het begin te veel geld aan vrije tijd uitgegeven. Dat herken ik goed. Ik dacht vaak, dat is niet zo duur, maar aan het einde van de maand was het geld weg. Dat was een belangrijke les. Ja, daarom is het goed om over uitgaven te praten. Je kunt zeggen, ik geef veel geld uit aan eten. Of, ik probeer minder geld uit te geven. Dat heb ik ook geleerd te zeggen. Een ander belangrijk woord is betalen. Je betaalt bijvoorbeeld de huur of een rekening. Ik was in het begin bang iets verkeerd te betalen. Dat is normaal. Je kunt zeggen, ik moet nog betalen. Of, ik heb al betaald. Dat zijn eenvoudige maar belangrijke zinnen. Precies. Nu praten we over een typische zin in het dagelijks leven. Aan het einde van de maand. Die hoor je vaak. Ja, veel mensen zeggen, aan het einde van de maand heb ik weinig geld. Of, aan het einde van de maand moet ik sparen. Dat ken ik heel goed. Ik ook. Daarom is sparen belangrijk. Maar daar praten we in het volgende deel nog uitgebreider over. Inkomen en uitgaven hangen samen. Precies. Als de uitgaven hoger zijn dan het inkomen, heb je problemen. Dan heb je geldzorgen. Klopt. Geldzorgen zijn zorgen over geld. Veel mensen kennen dat. Ik voelde me vroeger vaak gestrest. Ik ook. Het hielp mij om eerlijk tegen mezelf te zijn en mijn uitgaven te veranderen. Nu praten we over bespaartips in het dagelijks leven. Veel mensen denken dat sparen moeilijk of saai is. Maar in mijn eigen leven heb ik gemerkt dat sparen vaak met kleine keuzes te maken heeft. Je hoeft niet rijk te zijn om te sparen. Je moet alleen bewuster leven. Ja, dat zie ik net zo. Vroeger dacht ik,
dat sparen betekent dat je jezelf niets gunt, maar dat klopt niet. Voor mij betekent sparen vandaag dat ik mijn geld beter begrijp en niet meer aan het einde van de maand verrast ben. Precies. Laten we beginnen met boodschappen doen. Boodschappen is een gebied waar veel mensen onbewust veel geld uitgeven. Vroeger kocht ik vaak zonder plan. Ik ging gewoon de supermarkt in en kocht alles wat er goed uitzag. Dat heb ik ook gedaan, vooral als ik moe was of honger had. Dan kocht ik dingen die ik eigenlijk niet nodig had. Daarna merkte ik dat ik te veel geld had uitgegeven. Een heel simpele bespaartip is daarom: ga niet met honger boodschappen doen en maak vooraf een boodschappenlijst. Een lijst helpt om gefocust te blijven. Sinds ik met lijst koop, geef ik minder geld uit. Ik doe dat ook zo. Ik schrijf precies op wat ik nodig heb. En als ik in de supermarkt iets zie, vraag ik mezelf: heb ik dit echt nodig? Vaak is het antwoord nee. Een ander belangrijk punt is vergelijken. Veel mensen kopen altijd hetzelfde merk. Maar vaak zijn er goedkopere producten die net zo goed zijn. Vergelijken betekent prijzen vergelijken en bewust kiezen. In het begin durfde ik geen goedkopere merken te kopen. Ik dacht dat ze slechter waren. Maar dat klopt vaak niet. Vandaag probeer ik nieuwe producten en zo bespaar ik geld. Nu praten we over eten in het dagelijks leven. Eten is een groot thema bij besparen. Vroeger at ik heel vaak in een restaurant of bestelde eten. Dat was makkelijk, maar ook erg duur. Bij mij was het hetzelfde. Pas later merkte ik hoeveel geld ik buiten de deur uitgaf aan eten. Toen ik begon thuis te koken, bespaarde ik veel geld. Thuis koken is niet alleen goedkoper, maar vaak ook gezonder. Een andere tip is om voor meerdere dagen te koken. Dat heet vooruitkoken. Zo bespaar je tijd en geld. Ik kook vaak op zondag voor meerdere dagen. Dan hoef ik door de weeks niet meer na te denken over wat ik eet. En ik koop minder spontaan eten. Nu een onderwerp dat veel mensen onderschatten. Koffie en kleine uitgaven. Een koffie onderweg kost vaak niet veel, maar als je er elke dag een koopt, wordt het duur. Ik was geschokt toen ik dat eens berekende. Elke dag een koffie, dat zijn aan het einde van de maand veel euro. Precies. Ik neem mijn koffie nu vaak van thuis mee. Dat is een kleine stap, maar hij bespaart veel geld. Voor mij was dat een grote verandering. In het begin was het vreemd, maar vandaag vind ik het normaal. Nu praten we over contracten. Contracten zijn bijvoorbeeld telefoonabonnementen of streamingabonnementen. Veel mensen betalen voor dingen die ze bijna niet gebruiken. Dat was bij mij ook zo. Ik had abonnementen die ik was vergeten. Ik ook. Een bespaartip is: controleer je contracten regelmatig. Je kunt zeggen: ik zeg het contract op. Of: ik stap over naar een andere aanbieder. Dat bespaart vaak meer geld dan je denkt. Een andere tip voor elke dag is: repareren in plaats van nieuw kopen. Als iets stuk is, hoef je niet meteen iets nieuws te kopen. Ik heb geleerd kleine dingen zelf te repareren of te laten repareren. Dat bespaart geld en is goed voor het milieu. Milieu is ook een belangrijk woord bij besparen. Sparen voelt voor mij vandaag niet meer als tekort doen. Voor mij ook niet. Sparen geeft me een goed gevoel, omdat ik controle over mijn geld heb. En je kunt jezelf toch af en toe iets gunnen. Precies. Sparen betekent niet dat je nooit iets moois koopt. Sparen betekent bewust kiezen. Dat is een mooie gedachte.
Tot slot een kleine oefening voor jullie. Denk aan je dagelijks leven. Waar kun je vandaag een beetje geld besparen? Misschien bij het boodschappen doen, bij het eten of bij kleine uitgaven. Schrijf daar 1 zin over op. Bijvoorbeeld, ik ga met een boodschappenlijst winkelen. Of ik kook vaker thuis. Stap voor stap wordt sparen makkelijker. En je voelt je zekerder. Precies. In het volgende deel praten we over geldproblemen en hoe je daarover spreekt. Nu komen we bij het laatste hoofdstuk. We praten over geldproblemen in het dagelijks leven. Dat is een onderwerp dat bijna iedereen kent, ook al praat men er niet graag over. Ja, geldproblemen staan dicht bij het dagelijks leven. Bijvoorbeeld aan het einde van de maand. Precies. Veel mensen zeggen, aan het einde van de maand heb ik weinig geld. Of, mijn geld is op voor het einde van de maand. Dat dacht ik vaak, maar ik zei het niet. Dat gaat veel mensen zo. Een typisch dagelijks probleem is een onverwachte rekening. Bijvoorbeeld voor stroom, internet of de telefoon. Ik herinner me een hoge stroomrekening. Ik was totaal verbaasd. Ik ook. Op zulke momenten denk je vaak, hoe moet ik dat betalen? Dat geeft stress. Stress door geld voelt erg zwaar. Ja. Een belangrijke zin is, ik heb nu geldzorgen. Of eenvoudiger, ik heb nu weinig geld. Deze zinnen zijn eerlijk en belangrijk. Precies. Een ander dagelijks onderwerp zijn schulden. Schulden betekent dat je geld moet terugbetalen. Bijvoorbeeld als je een rekening te laat betaalt. Precies. Of als je geld hebt geleend. Een typische zin is, ik moet geld terugbetalen. Het woord schulden klinkt heel negatief. Ja, maar schulden kunnen gebeuren. Belangrijk is om niet weg te kijken. In het dagelijks leven helpt het om vroeg te reageren. Wat bedoel je daarmee? Bijvoorbeeld meteen handelen als je merkt dat het krap wordt. Je kunt zeggen, ik heb meer tijd nodig om te betalen. Dat durfde ik vroeger niet. Ik ook niet. Maar veel bedrijven begrijpen dat. Je kunt bellen of een e-mail sturen. Dat is goed om te weten. Een ander heel typisch dagelijks onderwerp is winkelen. Je staat in de winkel en denkt, moet ik dit kopen of niet? Dat herken ik goed. In zulke momenten helpt een simpele gedachte. Heb ik dit echt nodig? Of kan ik ervan afzien? Afzien betekent iets niet kopen. Precies. Afzien betekent niet dat je nooit iets moois koopt. Het betekent alleen bewust kiezen. Dat heeft mij erg geholpen. Mij ook. Nu praten we over gesprekken met andere mensen. Veel mensen zijn bang om over geld te praten. Vooral met vrienden of in de familie. Ja. Maar soms is het belangrijk. Je kunt bijvoorbeeld zeggen, ik kan vandaag niet mee, het is te duur voor mij. Dat is een heel eerlijke zin. Precies. Of, ik moet nu sparen. Deze zinnen helpen veel in het dagelijks leven. Vroeger zocht ik excuses. Ik ook. Maar eerlijk zijn is makkelijker en ontspannender. Dat haalt veel druk weg. Precies. Nu praten we over kleine stappen die in het dagelijks leven helpen. Kleine stappen zijn bijvoorbeeld minder geld pinnen of een daglimiet instellen. Een daglimiet is een goed idee. Ja. Een daglimiet betekent dat je jezelf een grens geeft. Bijvoorbeeld, vandaag geef ik maar €20 uit. Dat helpt om overzicht te houden. Overzicht is weer een belangrijk woord. Overzicht betekent dat je weet hoeveel geld je hebt. Als je overzicht hebt, heb je minder angst.
Precies. Angst en geld horen vaak samen. Als je niet weet hoeveel geld je hebt, voel je je onzeker. Mij heeft het geholpen om regelmatig op mijn bankrekening te kijken. Mij ook. Niet wegkijken, maar kijken. Dat is belangrijk. Ook als het soms ongemakkelijk is. Precies. Nu een heel dagelijks punt: hulp aannemen. Veel mensen denken dat ze alles alleen moeten doen. Dat dacht ik ook. Maar hulp accepteren is geen teken van zwakte. Je kunt bijvoorbeeld zeggen: ik heb hulp nodig met mijn geld. Dat is een moedige zin. Ja. Maar hij opent deuren. Vrienden, familie of adviespunten kunnen helpen. Dat wist ik vroeger niet. Tot slot willen we jullie iets belangrijks zeggen. Jullie zijn niet alleen. Precies. Geldproblemen horen voor veel mensen bij het leven. Vooral in het begin in een nieuw land. Voordat we langzaam afsluiten, willen we kort met jullie praten. We zijn erg benieuwd hoe jullie deze aflevering vonden. Precies. Hoe vonden jullie de podcast tot nu toe? Was het onderwerp geld voor jullie nuttig? We hebben vandaag over veel dingen gesproken. Over geld in het dagelijks leven, over inkomen en uitgaven, over sparen en over geldproblemen. We hebben ook persoonlijke ervaringen gedeeld en gesproken over situaties die veel van jullie zeker kennen. Bijvoorbeeld boodschappen doen, rekeningen betalen, sparen in het dagelijks leven of stress door geld. Nu willen we graag weten, welke delen waren voor jullie het nuttigst? Waren het de uitleg bij de woorden of de dagelijkse situaties? Of misschien de persoonlijke verhalen? Schrijf in de reacties wat jullie leuk vonden en wat jullie echt geholpen heeft. En ook heel eerlijk, is er iets dat we beter kunnen uitleggen? Misschien ging iets te snel of was het te moeilijk. Of willen jullie nog meer voorbeelden? We zijn ook benieuwd welke onderwerpen jullie in de toekomst graag willen. Willen jullie meer podcasts over geld? Bijvoorbeeld over sparen, bank of contracten? Of interesseren jullie andere onderwerpen uit het dagelijks leven? Bijvoorbeeld wonen, gezondheid, school of werk? Of misschien korte verhalen in eenvoudig Nederlands? Schrijf ons graag welke onderwerpen jullie helpen bij het Nederlands leren. We maken deze podcast voor jullie. Jullie feedback helpt ons enorm. Misschien luisteren jullie de podcast tijdens het wandelen, tijdens het leren of onderweg naar het werk. En misschien begeleidt deze podcast jullie al een tijdje. Dan dank daarvoor. Tot slot willen we kort samenvatten wat vandaag belangrijk was. Geld is een onderwerp dat iedereen raakt. En over geld praten is niet altijd makkelijk, vooral in een andere taal. Maar met simpele woorden en zinnen wordt het stap voor stap makkelijker. Jullie hebben vandaag veel belangrijke woorden gehoord en veel typische zinnen geleerd. Bijvoorbeeld over boodschappen doen, sparen of geldproblemen. Als jullie willen, luister de aflevering nog eens of pauzeer tussendoor en herhaal de zinnen hardop. Dat helpt veel bij het leren. En vergeet niet, jullie hoeven niet perfect te spreken. Belangrijk is dat jullie spreken en oefenen. Nu zijn we benieuwd naar jullie mening. Hoe vinden jullie de podcast? Wat kunnen we beter doen? En welke onderwerpen moeten we hierna behandelen? Schrijf jullie gedachten graag in de reacties. We lezen alles. Dank voor het luisteren en voor het meedoen. En tot de volgende aflevering. Tot snel!